mensen, we zijn er weer op de zaterdagmarkt in Geleen met Patrick Brouwers, lijsttrekker van het CDA. Patrick. 30 seconden op een rollenbaanpitch. Lukt je dat, denk je? Zeker weten, komt helemaal goed. We gaan pitchen, kom. Ik ben Patrick Brouwers, lijsttrekker voor het CDA en ik sta voor gelijke kansen voor iedereen. Ik ben werkzaam als docent door de week op het Graaf Hein College en ik zit in de gemeenteraad en ik vind dat ieder kind op een goede manier met gelijke kansen hier in de gemeente moet kunnen opgroeien. Ik sta voor betaalbare woningen voor jong en oud en ik vind het belangrijk dat we elkaar kunnen blijven ontmoeten hier. En daarom doen we dat allemaal samen, door om te zien naar elkaar, daar sta ik voor en daarom doe ik een oproep aan u. Stem op lijst 3 CDA, met elkaar, voor elkaar. Dan kunnen we de gemeente weer een stukje mooier maken, dat we er trots op kunnen zijn. En dan gaan we er samen.